weer aan de afval. Goed zo. En de laatste keer is het, en dan is de slechte muts. Anders is de slechte 2, 3. Muts! Ja, oké. Vroeger ook heb ik gezongen de jeugd van de Sint-Willy Borderschool in Venlo, de winnaar van het vorig jaar van het Jeugdvastloos Liedjesconcours. Ze hebben gewonnen toen